Hallo beste vrienden, dat God jullie allen zegene in de naam van de Heer Jezus. En weet u hoe God ons zegent? Hij zegent ons wanneer wij ons hoofd gebruiken, onze intelligentie, ons verstand. Hij zegent ons wanneer u moeite doet om te begrijpen. Wanneer u moeite doet om het woord van God te begrijpen. Dit is van extreem belang en fundamenteel voor het christelijke geloof. Het christelijke geloof is niet zomaar een geloof. Het christelijke geloof is iets extreem groot, puur, perfect en machtig om het leven van de mensen te veranderen. Het zou alleen het leven van een persoon niet kunnen veranderen wanneer het geloof niet oprecht is. Of wanneer het geloof niet 100% in praktijk wordt gezet. Schenk aandacht. De Heer Jezus zei het volgende. Alles is mogelijk voor degene die gelooft. Alles is mogelijk voor degene die gelooft. Wanneer hij praat over geloven, het woord geloven heeft niets te maken met iets weten. Ondanks dat in de wereld van vandaag de dag er geen onderscheid bestaat in geloven qua iets weten en zekerheid hebben. Want de geleerden van deze wereld, zij kijken ernaar met fysieke, vleeselijke ogen. Maar diegenen die van God zijn, diegenen die geestelijk begrip hebben, zij weten dat iets weten één ding is, maar zeker zijn is iets anders. Wanneer u, en dit is een van de redenen waarom vele christenen, tussen haakjes, zwak zijn. Waarom? Omdat zij een theorie hebben en ze denken dat ze geloven. Maar daar is het grote verschil. U kunt iets weten. U kunt zeggen, ik geloof in God. Ik geloof in God. Maar geloven, het werkwoord geloven, houdt veel meer in dan alleen maar weten dat iets zo is. Alleen zodat u dit kunt begrijpen. Een tijdje geleden sprak ik hierover. Maar nu wil ik dit duidelijker maken. Ik wil hierover praten zodat allen de reden kunnen begrijpen van hun zwakheden in het geloof. In dit geloof dat zij zeggen te hebben, maar dat niet echt geloof is. Kijk, toen de Heer Jezus zei, geloof en alles zal mogelijk zijn. Alles is mogelijk voor diegene die gelooft. Dan zegt hij het volgende. Wanneer u gelooft in God, dan trouwt u met hem. U gaat een verbond met hem aan, een pact met hem. Het is niet gelijk aan het huwelijk van vandaag de dag. Maar ik praat nu over het huwelijk in de zin van een verbond met God. Wanneer u trouwt met God, wanneer u een verbond met hem aangaat, dan gelooft u in hem. Want in het huwelijk, in een verbond, is het zo dat het dient te zijn. Wanneer de Bijbel praat, toen God zei dat de man zijn vader en moeder zou verlaten en één zal worden met zijn echtgenote, met zijn vrouw, dan zegt hij het volgende. Degene die zijn familieleden, zijn ouders achterlaat en trouwt, een verbond aangaat met de andere persoon, dan worden zij samengevoegd. Het werkwoord hier is samenvoegen. Samenvoegen. De een wordt samengevoegd aan de ander. En het is niet mogelijk dit te veranderen. Hier op de aarde kunnen zij dit veranderen volgens de wetten van de mensen, door middel van een scheiding. Maar volgens het woord van God is dit niet mogelijk. Want die twee worden tot één vlees, één lichaam. De apostel Paulus praat hierover in Korintiërs. Wie zich met de Heer verenigt, is één geest met hem. Dus merk hierop dat wanneer de persoon gelooft, trouwt de persoon. De persoon gaat een verbond aan. De persoon geeft zijn woord. Ik ga u volgen, ik zal met u blijven voor de rest van mijn leven.
En wanneer God die overtuiging accepteert, wanneer het oprecht is, waarachtig is, dan zegt God ook, ik geef jou mijn woord. Ik trouw met jou. Daarom dat de Heer Jezus, er wordt gezegd, hij wordt de bruidegom genoemd. Wie in de Heer Jezus gelooft, dat houdt in op een natuurlijke manier trouwt de persoon met hem. Hij is de bruidegom en de kerk is de bruid. Dus ik zal dit gedetailleerder uitleggen gedurende deze week. Maar ik wil dat u begrijpt dat het theoretisch geloven staat gelijk aan een relatie hebben. Als het goed gaat, goed. Als het niet goed gaat, dan gaan we uit elkaar. Maar wanneer u oprecht in God gelooft, dan is er geen kans voor scheiding. Dan is het onmogelijk om uit elkaar te gaan. Want u wordt samengevoegd. U wordt verenigd met hem in één geest. En dat is de reden waarom vele mensen de Heilige Geest niet ontvangen. Omdat ze theoretisch geloven in de Heilige Geest. Ze geloven theoretisch in God. Maar ze geloven niet echt. Ze geven zich niet over. Ze trouwen niet met hem. Ze worden niet één met hem. En omdat de persoon niet één wordt met hem, is dat leven smaakloos. Wanneer de persoon gelooft, dan heeft de persoon het leven met overvloed dat de Heer Jezus belooft. Maar wanneer de persoon slechts theoretisch gelooft in God, dan is het leven van de persoon. Dan heeft de persoon een leven zonder smaak. Maar dit is de waarheid. Eén ding is geloven, iets anders is weten. Dus als u een persoon bent die zegt dat u in God gelooft, dat zal niets oplossen of veranderen. U zult zelfs gelijk worden aan een ongelovige. God wil niet met u daten. God wil niet gedurende een bepaalde periode met u blijven. Of hij is getrouwd met de persoon, of hij is niet getrouwd met de persoon. Dus wanneer de persoon trouwt met God, dan wordt u één met hem. Één van geest. En dan, beste vriend, beste vriendin, de Heer Jezus zei, ik ben gekomen opdat zij leven hebben en leven met overvloed. Dus hij, als bruidegom, als man, zal een overvloedig leven veroorzaken. Want hij leeft binnen de persoon. En de Heilige Geest is dit. Wanneer u zich overgeeft aan God, wanneer u zich geeft aan de Heer Jezus, met uw gehele kracht, met geheel uw hart, met geheel uw ziel. Beste vriend, wanneer u van hem de eerste maakt in uw leven, dan zal hij van u ook de eerste maken in zijn leven. En dan zult u doorbreken. God zegen u en morgen praten wij meer over dit onderwerp.